je niks mee doen. Meestal kun je je voeten zo los. Los! Stuur dat thuis uit. Stuur dat thuis uit. Stuur dat thuis. Ja, dat is ook. Heel goed. Heel goed. Hoor hem al. Stuur. Stuur dat thuis. Je geeft commando. Eerst je voet uit 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wat is nog belangrijk? 3 meenemen. Bootje meenemen. Nou, we zijn er niet ver. Staan we naast de boot met ons 3. En nu. Terugleggen. Riem in het water. Andere kant. Riem in het water. Wat hebben we nog meer? 1 in het water, boot ligt klaar. Nee. Gaan we daar uitstappen? De bootjes. Nee. De bootjes. Jullie hebben de hele fiets overheen gaan. Dus u laat de boot vast en de boeien rijdt aan de banken. Ook goed? Schakel eerst maar uithalen. Kijk. Wat is nou het belangrijkste nadat je uitgestapt bent? De wat? Een schone boot. Dat je je boot opruimt.